In Dongerahiem in Dokkum stekken een groep vrijwilligers en wethouder Braaksma de hand uit de mouwen tijdens deze editie van NL Doet. Het doel? Een kleurrijke smoothiebar voor de bewoners van het zorgcentrum timmeren en beschilderen. Alle wethouders en ik denk de burgemeester die ben hier op stap om even hoe alleen maar te helpen. En we zijn bezig met de Keppeltje Vrolje. En mijn persoontje dan om een hele mooie roze bar te maken. De bedoeling is dat de bar van het Simmer broekt worden kent tijdens feestjes en aardigheden. Nou, ik denk dat het beste is en ik van u als bestuurders om gewoon alleen mooi te doen om te harken. Het is echt net iets dat je een product hebt, maar door het mensen en door de problemen die er hier dat altijd ben en die spelen. Braaksma is in elk geval enthousiast door de actie en ook de bewoners binnen alvast blijd met de bar. Ja, dat lijkt mij ook wel mooi. Dat lijkt mij wel mooi. Dat denk ik nu wel erg daar. Oké. Een smoothie.